wachten met te zien, want het dwarp maar die is er wat let bij. Dat kan wel betutten dat ze dadelijk alle rond hebben en we weer starten. Dus even zien. Ja, en dan komt toch het dwarp maar als allerlaatste hier over de startlijnen. Ik heb betutten dat ze dus volle wien gaat dadelijk en heel goed uiteindelijk zetten. Maar ja, een goede start is toch wel het hele werk, Simone. Zij is het, Afke. En het dorp Jestermaar, voor alle duidelijkheid, daar is de focus even op gericht. Omdat zij de kampioen van Verliezen hier wie een Elke Dijkstra. Ik werd commentator bij de IFKS. Welkom. Dank u wel. Ja, we zijn los. De start. Afke zei het al, het dorp Jestermaar. Liek het er wat let uit te komen. Hoe zust je nou? Ja, het is wat let, maar hij loopt wel heeg. En dus je nou ik al in die daarachter de H, dat is de Ale. Die achter alles goed is delmat. Dus Jestermaar is te let bij de lijn, maar hij is wel in de heerste positie. Waar is de mooi voet? Liekert heel mooi, sikke heerskop. Maar de woeste oren. Liekert prachtig voet. En het zwarte wief liekert ik heel mooi starten onder in het veld. En daar helemaal dat is onderin. rechts in beeld. Ja, rechts in beeld. Ja. En nou zullen we het even wat dichterbij. Dat dichterbij. Maar iemand die we net zagen, dat is de jonge Jasper. Die had zich helemaal losgerakselen van, ja, die hebben een heel beetje, die krijgt het groene kopje rug, zeggen we. En die zit er wat onder, maar ja, daar zie je hem helemaal nou rechts in beeld. Dat is de jonge Jasper. Looit wat leger, maar wel vrij van alles. Ja. Wat voor baan hebben we erin lezen? Heb je er al enig idee van? We hadden de gate erin lezen. Zo snel ik even moest even het snel skeerklippen, want ik even maar die verkeers weer wat op stoom komen. Maar zo goed als ik zeg, het is baan in een redenkegel en dat is de op- en delbaan. Zaten we bij de SKS een paar keer zien hebben dat het eigenlijk nooit gebeurt. Hoe je dat bij de IFKS? Ja, dat is hier al jaren gebroekelijk dat ze deze baan zielen. Dus het is voor deze skippers net vreemd. Nee, en het is spectaculairder uiteindelijk, omdat skippers haar een eigen koers kiezen kennen. En je nooit weten wat nou de beste is. Nou ja, je hebt dan van die bezielde koersen, zoals dat er niet. Hè? De tonnen van de ene kant naar de oren gewoon bezield is. En dat is dan een hele wien, als die gewoon een trijhoek is. En dan is het gewoon wat achter elkaar zielen. Maar een op- en delbaan is het zowel of alleen maar in de wiense raken, of alleen maar plat voor de lap. En plat voor de lap, dan hadden achterblijvers, ja, die nemen we wat het wien uit de tuurwaai van de voorlezende scootjes. En daardoor komt dat dan in zijn rek al je bij mij elkaar. Ja. Nou, we zien intussen, we hier krijgen even het beeld van de jonge Jasper. En... Ja, het zwarte wief, die loopt prachtig mooi. Die zeker heerskopik, die loopt nog wat heger. Maar ik weet net dat Afke nog mooi heeft. Maar we ben ik benijd hoe de omstandigheden. Want wij zitten hier in een geluidsgeïsoleerde winddichte container. En Afke... Ja, en ik zit hier bij mijn holle vol in het wetter van de Vluizen. Mijn bril die kan wel af, want ik zie helemaal niks meer. Dan zag ik hier in die was toen zei het zwarte wief gaat volle map vooruit. Maar Ulbe Zwaga, die komt er echt achterom. En die liet je toch echt heel lekker uit die stad te komen elke keer. Die hebben wij dan even krek net in beeld. We zien het huddenwerkje op de scootjes. En waar zien we Ulbeswaga? De Z is dat, hè? Ja, dat is de Z. Die sluit er ietsje leger, maar luidt ik mooi. Die komt die had wel wat les. Nou, we zorgen dat de wien wat invalt. Dan zit ze wat te heeg of ze hebben wat, zoals het dan mooi heet, uitskieten wien van het scootje ervoor. Die flap wien die uit de tuur komt van het zwarte wief dat hij zielt, die komt bij hem in en dan zakje hield hij het wat leger. Het zwarte wief liek het je hele mooie papieren te hebben, maar ik zeker heerskop ben ik benijd nou. De jubilaris. De jubilaris. Ja, 30 jaar doet hij al mooi. En het is nou zaak van om bakboord op die tonnen te komen. Ze zielen nou nog bakboord, dus ze moeten in je lange stuurboordslag omheeg. En kom je er dan voorbij, Tony Brundel, Sjurre weer, had zich helemaal vrij zield, die had een eigen slag maken. Op wat voor basis nemen ze nou dat besluit? Als je voorop luistert, kerst gewoon zeggen van nou, ik denk dat daar de wind zit. Hè? Dus dat is de ideale slag. En dan bleef ik boppen de vloot lezen. Dus dan als je oren draait, draait het mooi. Dan controleer je het altijd. Maar als de minder start hast, ja, dan is dan even extreem door de kant uit. En dan zit je zo vlug mogelijk uit de vloot te zielen.
En soms, maar een heel skiftende wien, kun je daar ook nog een enorm voordeel van hebben. Ja. Het wie al wat... Het is wat rustiger als Roen en Oerenstol. Ja. Toen weer het even van de morgen weer heb ik zielerij gehad. Hij stond nog de uitslagen hierbij. Ja, die, hoe krijg even steeds. Ik denk, wacht je even al, want Elke Zafir is. Nou ja, als ze gauw als we bij de bopperste tonnen komen. Het zwarte wief gaat door de wien. En nou even Sjen. Ken hij daarvoor die scootjes dank? Hij maakt het stuur. Nee, hij gaat gelijk al, valt al del. Ze scoort 7-4. Dus dan is er een scootje waar die achter del mat. Dat ben deze twee. Waar ben dat? Hier dat al heel goed. Ulbeswaga, die houdt hem heeg op, maar dan moet je heel sterk vallen. Wij hebben hier twee scootjes die er tussenin zitten. Is dat de... Ja, ik denk de Walter de Vries. Ja, het is nog 4 voet. Ja, ze ben 4 voet. Ik zit erbij aan, ik zou het doen hem kennen. Ja, oké. We gaan even op het water, want er zitten hier nog volle tichten met de Noorstje de opstekers om. Maar je ziet het op het goede punt, ja, want het is in die Walter de Vries die ertussen ziet. En het zwarte wief moest achter die griebenzoon. Zeker heerskop raas op het achterdek. Maar je zegt, u zijn kwam even met een glimlachje, want dit is natuurlijk show puur zang van zeker heerskop. Die komt mooi het zwarte wief moest er achter del. Ulbeswagen houden hem even in. En nu is het Walter de Vries die je gewoon heerlijk trossielen kan. Want ja, ze moesten rekken met hem horen. Dan hebben we hier de KL. Die, wat mij dan weer opvalt, een nijtenuut. Ja, de vele rede broekjes binnen uit. En die gaan nog mooie vele blauwe broekjes aan. De uten, dus ja, het gaat om het details. Het uiterlijk wel lekker. Ja, zij is het, Simone. En dan hebben we hier achter de uten thuis die nog door de wind gaat. En het hele soortje achterna komt. Maar die leidt toch wat achterop hier, ja? En het is wel een zielen op een rane, denk ik dit. Ja, we zeggen vooral als ze dan achter het scootjes del matten, dan maat ze vieren. Maar als dan de scoorteman net zo volle mooi viert en dat de skipper aanstuurt, dan heeft een kans dat ze omslaan. Ja, en het lieke krek als dat er iemand op een rane ziet. Ja, dan krijg je even een heel soort druk. En nou is het nieuwsgierig inderdaad dat we zien kennen hoe deze je boppen uit het veld waar nou op het ton komen. Die komen op bakboord aan. Als een bezield haar zij voorrang op het vloot die we ze krijgt zeggen, waar zeker heerskap heel mooi ziet, waar Walter de Vries mooi ziet. En daar zullen we de eerste bopperste tonnen links. Dus dan is iemand die daar nou aankomt, die mat straks nog een slagje omheen. Die is wat de petit door de wingong. Het liep het hier Walter de Vries die gewoon heel mooi boppen alle scootjes leidt. Gele Tadema. Ja. Jonge Jasper van achter een jongen, maar nou we houden nog even. We zullen daar de gate lezen, de ton, die lezen heger. Liek je hem zelfs al een beetje oesiel te gaan, omdat je al aanhouden. Eigenlijk kan het nou nog net steeds, hè? Je kent het dan net steeds. Nee, dat is... Nee. Zal ik dan... Als het Safir is, dan zei het maar. Maar dan toch ik begin even in de B-klasse. Daar is van de moon Pieter Jelles Tjulker de eerste worden Sietse Broersma, waar tweede Bas Krom treden. Thomas de Boer, vierde, Rijn Wiebeleenstra, vijfde en Wietse Banstra, zesde. Volgen terug Daan van der Meer, Hartman Witteveen, Simon Kalsbeek, Jeroen Sietsma, Simon van der Lingen, Koos Lammen, Jan Overwiek en Remy de Boer. En als vijfde weer Erik Jonker. Dat weer de B-klasse. Dadelijk doen we de C-klasse ja, wel even. want nou wordt het spannend. Nou zullen we deze hele grote vloot aankomen op die bakboordskippen de boppen in die treien. De zwarte wief zal nergens les van hebben. We zullen je wel tonnen, maar dat is de spreader. Daar hebben we nog niks mee te maken zien. De zwarte wief liep het hier als eerst op de bopperste tonnen. Maar mat hij dan straks ik draaien voor. En daar hebben we de Ilkje. Die hebben we nog nooit net neemt. Jeroen de Vos. Die komt er op bakboord aan. De zwarte wief kennen voor Del. Hij maakt nog wel een handje naar maar de rest net, misschien. Maar de rest had hij voorrang op. Wat doet Jester maar? Kan die in het god draaien? Ik denk toch dat de Ilkje nog een heel lang voort is. Maar de Jester maar maakt wachtje voor Ulbeswaga. En daar zit nog zeker heerskop tussen. Ze hebben mazzel dat er net een soort scootjes op bakboord aankomen. Want anders is het haast onmogelijk om op stuurboord om die ton aan te komen. Zeker heerskop zit er tussen Ulbeswaga.
die gaat er nog maar correct achter het del. Het is toch Ulbezwager die draait. En we beginnen afke. Ja, hier giet even helemaal bij de eerste tonnen, want Walter de Vries die had nou echt een protest. Ik maak heel even zien waar, maar die sloeg daar bij zijn helmhout bij. Die waard een soort van lanceert een pik. En Nee, ik ken het even heel net goed zien, maar dat gie krijgt goed. Al denk ik wel dat er een smakker maken had. Walter de Vries is zwaar om tonnen het Zwarte Wierf als eerste. En dan is Sikke Heerskop trede en Ulbezwaga vierde. Het is hier een griebersjer. Het is hier een grote razerij. Jeste Mark gaat er nog omheen. Maar dan zit het hier klem bij de Grietje Obers, de KL, Tony Brundel. De Lonneke van Zels, die dit hier voor het eerst in de grote aanmeisselt. En hier hebben we de Woestane, met Wietse Heerskop aan het helm houdt. En dan in de achterste regionen zag ik dan hier het scootje van Makkum, de 6 gebroeders, de Uten Thuis. En Heeg, de Ale, gaat als laatste. Ja, en hier gaat dan Ute Strieën, die even een roensje draait. En waarom koek dan krijgt even net in. De jonge Jasper, in als laatste nou hier. Ja, ja, dat is... vrouwtje. Ja, Spietersbielse zag goed uit de stad kwam. Ja, het. ze leiden wel onder een soort... En Dwarp Jestermar kwam toch wel redelijk uit. Als en hier zeggen we de woeste oorne. Helpt die de tonnen. In de IFK's maar er net maar in het deel. Ik net maar de geek. Ik net maar de geek. Maar dat gaat al hier keurig. Alle hier hebben ze goed de tonnen rond. Als zeggen we daar hier al een roentje draaien. Ja, er is iemand die draait er een roentje. En dat zal de Gerrit Huisman wezen van Utenstriet. Ja, de F van Frenschiet. Of die had de tonnen rekken, of die had een fout maken en draait een strafrondje. Dat is de regel bij de IFK's in plak voor de groene vlaggen, steeds maar van bij de SK's. Voor alle duidelijkheid, die groene vlaggen die hebben bij de SKS, maar die hebben ze bij de IFK's net. We hebben hier alleen de groene scootjes en, en bruine en een inje crème. Ja. Nou. En dan gaat het hele veld... Voor de wien, ja. Voor de wien weer en... Zwarte wief luidt mooi voorop. Ja. Dit is altijd een dreig stukje met zulke wien, want dan moeten die loerten erin. En dat maakt echt in een beweging, want daar zit een enorme kracht op die roenhouten. Dus je hoort ik vaak dat hij wel eens even op boord gaat, maar die hudde wien dan kan ze hem net horen. Ik kom hem weer uit de helling. Als dat meestal aan de verkeerde kant van de vaarboom staan, dan worden ze gewoon op boord zwiept. Ja. Dus dat ben altijd maar deze wien, want we hadden nog steeds wel over een dikke 5, denk ik. Ja, ja. Nog even oer, hè? Want de IJsselmar is dan binnen nog oren omstandigheden der Joert net zielt weer kind. Daar komt dan nog eens een keer, daar in de wien altijd nog weer een krachthudder. En er komt nog eens bij dat die wegen, het zitten op legerwal. En dat maakt het... dat is nog linker steeds maar. Ja, want Van der Molen boeten de wedstrijd om. Maar dat kunnen we nog even zien litten. Giet er in om. Ja, Remy de Boer met de 1 fout. Zij werden al uit de wedstrijd. Je ziet hoe ze hem omheen hijsen. De pallen matten los van de zeil, want die drukt met eruit. Daar zijn ze nou mee bezig om het tuig een beetje naar beneden te loeken. Dan zetten ze een touw, steeds met 2 meter, 4 meter boven de mest. Blazen ze het schroewetter onder het scootje. En tot de snelheid komt hij dan omheen. En stiert hij weer oranje. En als het goed is, dan is het vaak alleen nog het wimpeltje voor. Oké, en dan kiezen ze gewoon de volgende dag weer zielen. Hang er van dat kan soms ook wel eens meer skeren, een tuig of een gieken. Of de zwutlopers knap werden. Maar dat is al hier vrij snel te vervangen. Maar de bibbelers gewoon zie je een heel soort ske oprennen. Ja. Het Zwarte Wief. Liek het vrij. Maar ja, dat kunnen we op dit moment net zo goed zijn zelfs. Nee, maar die had een mooie slag maken. Ja. En die ken nou ik. Hè. We hebben op een delbaan. Dan kunnen ze kiezen ervoor welke tonnen ze nemen. Kiezen ze bakboord uit of stuurboord uit. En hij kent zijn eigen karmootje. Ja, schummer. Ja, die heeft toch aardig kotslijn. Ja. En daar is de Ilkje toch nog weer mooi bij kwam. De Ilkje 2. De Ilkje 2, ja. Vroeger ging ik de Ilkje. Hier dan nog een
En dat is Jeroen de Vos. Hier Hè, dus- bij de IFKS neem je skippers meer als scootjes? Of hoe? Ja, het is wat verschillend. Maar ja, wij in de SKS hebben altijd makkelijk het plaknamen. Hè? Dat is voor Ja. iedereen gelijk duidelijk. Dan ben ik de commissies. Commissies, en- hier is echt heel duidelijk die echt voor een plak vaart natuurlijk. Of een peer, maar bijvoorbeeld Jestermar, nou de EA. Zo Ja, kom dat ik is echt voor het dwarp uit. Friendshit, de F. En voor de oren, ja, daar staat er een S bij Walter de Vries. Er van Sleert nog in. Ze komen wel hier voor een Starum, de Lonneke hebben we natuurlijk, de ST. Maar daar steen ik een soort zeilteken zien, dus als de E, nou dat is net van Janne Woord, Nee. maar dat is van Eeltje Twa. Ja. En die is er weer goed bij kwam. Ja, dat is knap, hè, Jeroen de Vos. Ik bedoel, ik al jaren in deze vloot. En heel vaak wat in de middenmoot. Ik alles een keer kampioen geweest. Maar hij liet het er dit hier weer heel goed bij te zitten. Want ik in het vastseizoen, Lemmerhooi, had er ik fantastisch zield. Dus Ja, en als we die vloot nou eens even wat tron nemen, want er zijn nogal wat mutages. Ik in die Grutte A en ik bij de orenklassen. ja, er binnen een heel soort skippers ophouden. En in deze klasse is dat de Sibo Siesling West. We hier een Arend Wisse de Boer. En Henk Rechts? Henk Rechts, nee, die is al volle langer ophouden. Oh. Nee, die is Henk Rechts is weer weer omkaan. Oh, die is weer weer omkaan. Die is op het scootje van Lucas Bauma kwam en die is ik stoppen vliegen hier. En de Henk Rechts zielt nou op het scootje van Lucas Bauma in de C-klasse. En waren nevens mij heel mooi eerste van de morgen. Oh, dat, Ja, daar heb ik nog Oh, net net ontdekt. aan. Maar Nee, we zeggen eerst even, Eerst inderdaad het zwarte wiel, ja. het Zwarte Wief komt weer als eerste om het tonnen. En dan is het daarna toch nog even... Ja, Sjen? zeg ik eens even hoe moeilijk het is om bij Tiet alles on te hebben. Want eens wil ze het al volle jaar erover gaan natuurlijk. Ze jaren nou al op on de wien te lezen. Maar ja, dat had gewoon met omstandigheden te maken. De Hilkie Twa, die gaat... Die gaat in dezelfde slag. Slag mooi. En zeker Heerschap ken ik zoals. Want of hij moet er achterom draaien. Maar dan weet er zeker dat er achterdeeltje luidt. Maar die kiest gewoon de orenslag. En dat is straks die maar even onthoren. De Eeltje en zeker Heerschap. hoe die Hoe aanstuurt die aan ze uitkomen. Nog een oud kampioen. Dat is Marijn Olshoorn met de KL. Die is ik heel mooi starten, Joert. Want die komt hier als vierde om de Ja. tonnen heen. Hè? Dan hebben we de eerste debutant. De Lonneke. Uit Starum. Jilles Banstra. Ulbezwaar. Ik al om de tonnen heen. Die, ja. Tony Brundel, hier met de Rick. En Tony is natuurlijk meervoudig kampioen. Heel snel. Een oude rat in het vak, Een zeggen ze oude dan. rat in het vak. Ja. Ja. Heel knap. Altijd nog zo mooi doen en ik altijd nog weer in de top. En dan zal ik intussen nog even de C-klasse en de Lietse A. Die hebben ik mooi kregen. De C-klasse eerst maar even. Henk Rechts, nou we hinten krekkeloer. Die wint er voor Steven Siesling en Harmen Brouwer. Dat is, neem ik gewoon de broer van Sietse. Die te nou weer. En zo ziet ze nou mooi zielen, maar ja. Dat weet ik net. Nee, daar ben ik wel benieuwd. Dan Ja. maar we straks maar eens even Ja, zien. maar we zoet vinden. Paul Wassink wordt er vierde, Mark de Koe vijfde en Tim Rosgerius wordt er zesde. Dan gaan we even naar de Lietse A. Daar hebben we de uitslag ek van. Andries Brouwer wint er van de Moon. Henk Frankenaar wordt tweede. Sander Meter tredde. Tjibbe van der Veer wordt vierde. Harm van der Weijden, vijfde. Pieter Jansma, zesde. Brand de Vries, zonde. Hans Braké, die wordt achtste. Age Banstra, negende. Martijn Kleintjes, tiende. Johannes de Vries, elfde. Koos van Drunen. Dat zijn alweer half te plakken. Lees uit. Er binnen een heel soort net starten. Die ben gewoon net starten. Dit not start. Nee. Dit not start. Vond het te het waaien? Of Ja. wie een te let misschien? Mijn microfoon weer even voort. Ja, Ja. maar die vonden het hut wel in mijn kon. Dan ben ik Ja. gewoon met een heel peer starten in de Lietse A. Het wie ik even rond de midden dat het even volle hut waaide. Dus uiteindelijk hebben we maar 10 starten. Ja. Oké.
Ja, duidelijk. Dan ben we derde uur bijpraten. En moeten wij even verder zien hoe het er heen leidt. Nou ja, laten we eens even zien hoe ze de tros zielen. Het waait hut, maar ze hebben goed reef. Dus hier kan een reef in de fok bij. Zowel Makkem als Walter de Vries van Sleert. Nee, net Sleert. Ja, wel van Sleert. Even zin ik even. Dus ze hebben maximaal reef, lijkt het al. Maar we zullen ze nou en dan wel eens even in een heel goed scheef gaan. Maar over het algemeen, nou, lijkt het goed zielbaar waar. Maar het ene scootje keer meer helft door. Als je wat breder binnen, dan heb je volle meer voordeel. En nou, we zien het krekleven hoe Tony Brundel, die had natuurlijk een heel mooi piepster scootje. Maar die had het maar altijd maar wat huddere wien, altijd wat dreger. En dan is het nog eens een keer, hoe goed is je bemanning? En dan is het meer net in tactisch, maar ook in kracht. En net alleen nog kracht, maar ik gearworking. Ik zag al die loert erin, maar ik in goede cadans die grutschoot aan. Daar ben ik altijd die gewoon met dit soort dagen gewoon extra meestal meenemen. Normaal word je net zo volle gewicht om boord gaan. Nee. Maar met deze wedstrijd kist ze gewoon echt als kracht erbij broeken. En dan zijn we net nederig. Dan 6 op de eigen kant. Maar dat gewicht doen ze dan, ik wil maar jerrycans vol bij wetter. Nee. Maar dat net? Nee, dat is, nou ja, ik begreep in de SKS wel dat ze Ja, daar ik ook heb gewicht. dat zoen. Ja. Dat ze, Ja. dan vind ik dat mijn wetter altijd een beetje wat linker. Want dat scoort ik nog wat hinder werd. Ja. Maar extra mensen on boord, dat erin elkaar net in het paard? Nee, Shadow kan ik op dek zetten en gewoon aan de hege kant. Hè. Dan zullen we dan ook wel in de achterwereld zitten. Zo mooi maar de voetjes over de ranen heen. Maar dan broek ze het gewoon als ballast, steeds. Maar verplaatsbare ballast die op het goede plak zetten kerst. Ja. Want dan worsten ze vol mogelijk aan de hege kant. Hè. Hier zullen we de kampioen van Vlietnier. Het warp Jesterma. En die had toch een plakje pakt. Die loopt een stukje heger dan zeker Heerskop. En daar zitten ze Nies nog achter, begin ik. Ja, Ja. klopt het. En ik nog achter de zet van Zwara. Dus Gele Tadema, die doet je goede zaak in deze slag. We ben je het net op televisie, Simone Leuk? Nee, wij zijn op de livestream. En dat heeft vanzelfs alles te krijgen met die waarsomstandigheden die juist ik het FK 4 hebben in de waai zitten. Dat wordt op dit stuit wordt dat versprongen, steeds maar. Ik vreeg me al als daar nog les van de wien. Maar dat zal wel wat afvallen. Maar dat is op televisie, Joert. En wij binnen Joert op de livestream. Morgen dan ben we vanzelfs weer op televisie. En dan komen we vanuit Heeg. Dan zitten we gelukkig ik weer op binnenwetter even. Want we weten ik net precies hoe het met de wien deze week komt. Ja, aan de ene kant is het fantastisch vanzelfs dat het een beetje op de ranen is. En aan de andere kant is het ik wel weer riskant. Want je hebt maar één dag om in te helden. Dat we nou de street. Ja, Gele Tadema, die had een hele mooie slag maken. Want die had net met 2 oren aanrekken zelfs. Maar die komt ik heel dicht in de buurt bij het Zwarte Wief. Het bakboord Zwarte Wief kent er nog krek voor Del. Maar er wordt al wat roepen. Ja, dat nee, dat kan net. Dat kan net. Afke, wist toch nog ergens? Ja, wie zitten hier achter het warp maar en daar komt de protestvlag. Ja. Douwe Tadema, die hing het nou, de protestvlag. Tjen het Zwarte Wief in het wand. Ze moesten echt inhoren, hè. Het Zwarte Wief heerde eigenlijk net van Relkind. Want nou ja, ze zijn nou hun snelheid echt gewoon kwijt. Dat verneemt ze aan alles. Gele vlok er eens even bij, want kom op, we moeten nog tros zetten, we moeten tros zielen. Ja, dan is juist de rode vlag nou in het wand gaan. Het Zwarte Wief even afwachten hoe die dit oppakken. Die zielen nou eerst nog rustig trouw. En dan zullen we hier hegerop wie het Sikke Heerskop nog lezen in de Eelkje 2. Ja, balen vanzelfs. Deze jongens die zijn saf fanatiek, jongens. En van me moet ik zeggen. Nou, en dan best zo lekker aan de gong. En dan moest die inhoren, krijgt van die tonnen. Getver, dan kijk we begrijpen, dat is baalst. Ja, en hebben wij onze
varende scootjerjochter ik al op het wetter jongen. Ja, die zullen we daar even mij een boordje. Krijgt achter het zwarte wiel. Jos Spijkerman. Jos Spijkerman. Maar Jos die... Spijkerman, die is hier in die spaart hier rioks van u. Ik denk dat hij dat net goed zien had, want die is mijn oren dingen dwaande west. Die zit ik meer bij de KL in de buurt, die komt deze kant echt net op. Dus dit maar toch aan zijn uitvjochten worden. Hier weer er net bij hier. Ja, en dan is het zo dat zij eventueel van camerabeelden gebruikt mogen kunnen bij Ja, de IFKS. hier bij de IFKS kunnen ze gebruik van camerabeelden. En wil ze zijn camera even... Die is even het paardje. Die zit al in de jurykamer, zat te zien. Ja. Maar daar, en dan heb ik even zien, want nou is het straks Gele Tadema. Komt die dan hoe stuurboord voor de Orendel? Want die had meters extra maatje matten. Totdat hij aanhouden moest voor het zwarte wief. Maar dat zil wel, want die luidt al wat heger. Maar dan zou er een heel... Ja, maar Jestermaar. Want dan had Jestermaar er een heel soort les van hadden. Ja, want die... Ja, ik vind dat altijd wat regenskatten, maar ik zou zeggen, Jestermaar krijgt er nou wel les van. Of valt nou dat ja, wat dat nou denkt? is het even te zien als hij voor zeker heerschapdeel kent. Want nou, ik denk het wel, want er was... Nee, ze gaan door de wien. Oké. Ze gaan door de wien, maar dan zoals beschutten dat ze maar onzielen kennen. Maar door die actie van Zwarte Wief gaan ze meters verlen en die meters krijgt missen. Ja. Maar Kies hem onzielen, dat is de vraag. dat is de vraag. En wat je nou hindert het Zwarte Wief, nog eens een keer. Maar ja, het is nou wel legitiem. Het is een mooie wel trots als zij weten van, ja, wij stonden wel in zijn rug, toch hier is net zo'n 4 jaar hoeven te vallen. Nee. Maar zij hier nou ook een hoedje draaien ze kennen. kunnen hem bezielen. Ja, dat wordt krapje. Maar nou met het Zwarte Wief even het voortse varen, dan krijgen ze weer hun eigen wien. En hier hebben we onze umpire. Ja, dat wordt regen. Want nou, als ze op tijd op gang komen, dan krijgen ze nog eens een keer de wien uit de zeilen van Sikke Heerschap. En dan lezen ze stil. Nee, maar ze bezielen. Ja, ze kunnen hem bezielen. Dus wat dat erom belangt, hebben ze net het meeste verlen. Ze hebben zelfs woen. Ja, maar dan hielden ze die oren er iets meer achter. Maar hoe dicht zit ze op die tonnen? Dat is dan ik toch de vraag. Dit gaat goed. Nee, dit gaat al goed, goed. Dus het Zwarte Wief was eerst om de tonnen, maar ja, ze hebben protest in hun. Dan Jestermar, Gele Tadema, de kampioen van Feline hier op tweede plek. Moest me even helpen, Elke. Dat is de Sikke Heerschap die erachter komt. Dan hebben we de Eeltje, nummer 2. Ja, Eeltje 2 dan, hè, net op de tweede plek. Nee. En dan hebben we Ulbeswaga. Komt nou om de bopperste tonnen heen. Ja. En dan valt er een gatje. En dat zal Marijn Alstoren wezen die dan als achter Ulbeswaga om het tonnen komt. En dan Walter de Vries. Die KL ziet er ze correct mooier bij. Die is wat achteruit zakken. Want zeg ik even wat voor gat er al tussen zit achter Ulbeswaga. En de jonge Jasper ik helemaal achterin. Tony Brundel, hoe stuurboord. En je nog hier hoe stuurboord. Dat is de Utentuus. Ken die erbij tussen? Ken die erbij tussen? En dus, Ik zeg nog een reden vragen. Hier ben ze correct al bij Walter de Vries. Oh ja, dat is ik zo. Utentuus draait hem eronder. Maar ja, dan moet er nog bij Heli. Dan moet er nog bij Silly. Dat is dan nog maar de vraag. Ze zijn op die rode wien, maar komen ze op die tonnen om die tonnen te berennen? Dat wordt heel dreig. Nou, mooi een opschitter met het dan. Ze hebben wel gong, dus dat zou hun redding wezen. Zullen we eens even zien. Uit en thuis. Komen we van deze kant beter zien. Ze gaan nog gong. Nee, ze rijdt hem. Nee, Simone net? Nog net. Nee, dat komt ik terug beeld. Nee, nee. Dat gaat heel mooi. Bij de brillenwinkel. Net een volle sensatie. Oh. En ik daar zeggen we Jos Spijkerman in beeld. Die shit dat het goed is. En die zit er oeral bovenop. Die moet inschatten waar die wezen moet. Ik heel moeilijk. Ja. Want in feite zoen je wel 3 of 4 bordjes op het wetter hebben. En hij moet inschatten van, oh, hier komt straks, je weet natuurlijk dat het altijd bij de bopperste ton is. Maar sommigen draaien er, nou ja, zeker eromheen. Die hebben meer afstand van elkaar. Maar hij schat ik in, oh, dit ploegje zit heel dicht bij elkaar. Dit maak even zien. Ja. Ja, dit is het beeld van de kopgroep. En Jetty zielden we hier ik
op Eerlehuizen. Maar de IFK's, die zie het vers in het programma. Die is verdwenen omdat er, ik een Zangrutte vloot past net meer alweer in het dorp. En nou pas de jonge Jasper. Ja. Mooi. Hoyt Siep nou achterop als adviseur. Die zie het oriëren altijd voorop. En dan wie het Wieger Kokken die de adviseur wie maar nou is. Ze hebben even de ontwenningsverschijnselen gehad. Of even de navelstreng moest troknipt worden. Maar dus Hoyt even een periode voorop. Net het teer bij elkaar. Want ze zijn Oesa full bij elkaar. En dat is natuurlijk mooi voor de street. Maar nou bezit je het met z'n tweeën. Hoyt en dochter. Nou, het prachtig fantastisch. toch? Ja. En dan? Ja, je might haast net zeggen trouwens, maar met dit soort omstandigheden, dan begint het fysiek natuurlijk wel mooi te spelen. Absoluut, dat is echt. En hoe zwier is dat? Ja, om het helmhout. Het is sowieso al zwier gewoon met deze winterziel. Maar als dan ik nog in een wedstrijd zit en al je manoeuvres hast en de just om achter zo'n skip Del sturen mast. En dat de schoten dan net helemaal mooi reageren. Dan zit een enorm soort druk op het roer. Dan ren je gewoon, ik wil eens uit het roer waaien. Er nog een dikke vlaag komt dan. Dus en meestal zie ik wel dat dan er even niet mooi komt assisteren om het helmhout voor te drukken. Ja. Mooi in het Vaderwierserek. Ja. We hebben die IFK's geen track and trace, dus we kunnen nooit even een situatie terugzien. Want we hebben ze een mooie slag van Gerald Tadema gehad. En nevens mij had hij daar een hele mooie slag maken. We show ging tussen weer even dichter op de scootjes bij Afke. Ja, wie kun je nog zien dat het Zwarte Wief een heel een achterop rek is. En dat betekent dat ze een strafroentje draait ha. En dat ze dus een straf op hun naam had die dwarp maar hun taskreun had in een protest. Ik zal even zien hoe het mij het rode vlagje zit. Kink van je krijgt net zien. Maar het Zwarte Wief is nou 1, 2, 3, 4. Die is azen een beetje in strijd met de Emanuel van Marijn Olsthoorn. Dus ze binnen oorzaken, ze hebben een strafnaam. En nu wordt het even heel nieuwsgierig wat er in bovenop daar gebeuren gaat. Maar het dwarp maar nou eerst op het eerste plak. Ja, en wij zorgen intussen in die dat de vlaggen er nog wel in hingen. En wat betekent dat? Dat ze eventueel het protest nog gewoon terugzetten kunnen? Nou ja, je bent twee dingen aan de hand. De meest altijd het protest nog terugzetten. Dus ik al, maar het Zwarte Wief maakt bij de eerste mogelijke gelegenheid zijn strafroentje draaien. En dat dierde net. Nee. Hij is pas na de tonronding wiel zich gewoon helemaal vrij zielde toen hij daar. Dus hij hier gewoon jeder een strafroentje draaien kent. En waarom is dat wichtig? Hij had nog eens een keer Jesper maar extra hinderd bij die tonronding. Ja, dus daar ben ze te let aan zijn achterkam. Dat maakt je gewoon gelijk bij de eerste beste gelegenheid als je vrij binnen. Hè, als je tussen alles zit, dan kun je dat net gelijk doen natuurlijk. Nee. Maar hij ziet het wel vrij en hij hier jeder zijn rondje draaien had. Ja. Maar goed, dat rondje draaien, hij had het wel dienen. Hij had het dienen, dus het is nou al wat zien van, nou is hij dus wel achter de Jester maar. Nou had Jester maar geen last van en dan zijn we net te volle vergelijkingen, look je de hele dag. Maar als het vergelijk de straf met de groene vlag, ja dan bleef dat scootje altijd nog voor je zien. Dan bleef je de les dan haar. En nou had hij zijn straf genomen, is hij achter die en dan. En Jester maar het heel dal geen les op dit moment, want ze lezen mooi op de eerste plak. Ja. Ze komen als eerste om de onderste tonnen is dat. Ja. Del. En hij kiest ik weer voor de bakboordslag, of de stuurboordslag dan de bakboordstonnen. En we zullen even zien hoe dat. En wat hebben we hier zitten? Had er hier in een pech? Want nog best wat uit te reden. Ja, het is. Nou, de gaffel hing het heel leeg bij Jester, maar er zit een dikke plooi in. Ja. Ze binnen wat onttrimmen. Ze hebben moeite om het spul goed op die aan te krijgen. De hals zit er ik dan net aan. Wat is er? Ja, er is wel wat aan de hand. Maar dit is dit Jester maar? Nee toch? Nee. Dit is denk ik Friendshit. Ja, Friendshit uit de street. Gerrit Huisman, die had problemen. En hier hing het nog altijd de reden protestvlagen in het wand bij Jestermaar, neem ik aan. Ja, dit is Jestermaar.
Die het nou wel vrij voorop zielen kunnen. En hun eigen slag pakken. En eigen slag voor slijmmaatje kunnen. Ja, zeker heerskop er toch ik mooi bij. Ja. Ik een grut zwierskip. Ja, hier zorgen we Fransje. Daar zit alles in de tees. Daar zit de fok om de voorstag in de slijn. Maar ik bij Ulbe Zwara. De medische assistentie. Ulbe Zwara. Daar is hij een verwoenerrekken. Dat maar we even zien. Ik hoop dat ze het al je snel zorgen. Bij Ulbe Zwara is in je verwoenerrekken. En we zullen heel snel een boord erbij komen. En ik redelijk wat Paniek. liek het. Snelle tuigneu onder de jongens. Ja. Ja, we kunnen net zien zelfs wat er nou precies aan de hand is. Want we hebben ik net in beeld gehad. Maar de... Hop, onboord. En tuigneu onder hem. Dan ben ze er wel rap bij en dat is wel goed. Ja, dat is een hele goede opmerking, Simone. Dan zeg ik dat hier voor de commissies en alles het werkje is en dat ze heel goed opletten. Ja. Ze willen net dat nee, er... je wil even net praten. Nee, ze willen net praten. Dus en dat is ik wel even gebroekelijk. Of dat nou is ja. wel logisch. Terwijl Jacob Huisman, of ja, Jacob, dat is de huid van Gerrit Huisman. Ja. Ik weet dat hij aan boord zit. Maar die hebben het spul vooruit de tees. En die geven je. Ze liet je aardig restig. Maar Ulbe Zwara leidt mij de waaksdom uit de street. En de uit de street is weer in de street. Ja, daar maak je wel een hele mooie puzzel van. Ja. Nou ja, we mogen hoopje dat het net al te ernstig is. We weten het gewoon net. Nee. Maar dat er net terughield wordt terug Ulbe Zwara, dat is wel duidelijk. En dat er medische help aan boord is, dat hebben we alle jaar schenken. Intussen gaat de wedstrijd gewoon verder. En bij wij het zicht even kwijt omdat we mooie oorzaken ondergang winnen. En Matt Wuus weer even heroriënteren, Ilke. Ik ben hele lietse stipjes nou, maar neem maar aan dat je als eerste Jester Mar op je zoon komt. Boppen met, denk ik, zeker heerskap zitten. En Walter de Vries komt er ik al onzielen. Ja, dan denk ik, hoe zit hij dat nou? Ja. Ik weet het ik net zeker, maar dit wie hartstikke vol. Ik denk al, poepoe, dit is een kenner. Maar nou ja, zeker heerskap, Sjurgen in elk geval, ja, die had een heel wiek tuur. Gerrit Huisman. Ja, dit is Gerrit Huisman. Die pakt de street weer op. Ja, die hier alles in de tees. Maar zullen ze nou nog wedstrijd? Ja. Ik heb de indruk van wel. En daar zit Harry Amsterdam achterop. De veteraan en de goeroe, zeggen we dan. Ja. De regenboogzieler krijgt bij de Snitswieken. Die krijgt net de pannen te pakken hier. De boert, zoals dat dan niet bij de Sneekweek. Hij krijgt er net de eerste worden, maar... Dat wie... Zantig hier en nog zo fit en alles mooi zielig, ja. Prachtig nou. Hij doekt er al op. Ja, had maar om ziel naar wedstrijden. Ziel naar wedstrijden. Ja. Walter de Vries zit daarachter. Hier op een vagroen rechts. Jestermar. En daarboven zeker heerskop. Die dan toch weer lekker mooi doet. Ja. Zeker, die had ik een gouden team met Beint Kramer. Die kennen we dan ik weer van het Huizenmescootje. Dat ben ik van die mensen die... Ja, het is echt een carousel, hè, om mensen die mensen ben gewoon zielverslaafd. En nou, ja... Scootjes zielverslaafd. Scootjes, nou, maar ik alles in oren, ja. Wat maar zielt, dat... en dat is een prettige verslaving, ja. En nou ja, wij zitten weer wat in de wedstrijd. Maar Afke die zit boppen op de zaken die er al hier spelen. Afke, hoe is het bij Ulbe Zwara aan boord? Ja, Ulbe Zwara die gaat nou alle tuur naar beneden en die hoort er nou voor eerst mee op. Die ben even trofvaart, want zien er oren prioriteit aan boord en kon nu ze daar vanzelfs even net bij broeken. Wat er dus krijgt aan de hoorn is, weten we op dit stuit nog net. Het is in elk geval slim genoeg om uit de strijd te gaan. En alle tuur naar beneden te helpen.
Het zit er in elk geval van jou het op voor Ulbeswagen. Als ze maar even jaren hoe slim het is. En als er morgen wel weer zield worden kan. Maar voor nu dus eerst genoeg. En als we dan even omheen sjuggen, dan sjuggen we het dorpje Estermar volop van ons zielen. De Eelkje 2 doet goede zaken hier. Die zielt heel lekker mee hier. Die leidt nu op een tweede plak met Sikke Heerskop. Dat is even de vraag. En Walter de Vries die maakt het echt wel weer een lekker slagje hier. Ja, die zullen we daarachter. En duidelijk is dat Estermar in elk geval mooi op kop bleef. Zeker Heerskop op rechts, jongen. Bliksem, het gaat toch wel... Ja, het wordt pittig, ja. En hij had ik aardig staan. En de Schudder scoort de man werkje, hè. Weer een beetje aan en weer onhelly. Het is toch, ik wil weer een prestatie trouwens om als kampioen van het 2018 voort weer in de Verein te zitten. Er zit toch ook wel een bepaalde druk op je, toch? Ja, en, ja, zeker. Ja, dat weet ik zelfs ik nog wel. Ik moet hier een keer kampioen worden en dan denk je... En dan komt er echt volle meer druk op je. Ja. Dan denk je, ken ik het nou wel? Is het een uitzondering West? Ik wil het aangaan. Ja, meestal hebben verwachtings van je. Ja, verwachtings. Dat is een hele bijzondere druk. Ik toen, net toch hier dat je die hassoeren. Nee. En toch, want ze zijn wel aardig likwaardig, de meesten? Ja, hier in de IFK's, ja. En hier sjuggen we zo Ulbeswaga, wordt sleept. Ze binnen achter op het dek volgens mij nog vol om de gong. Maar dat keer ik net goed zijn. Duidelijk is dat ze de dek hier nog meer aan haar. En wat maaie hoop je dat het net al te ernstig is. Maar het is ernstig genoeg om net verder te zien voor Ulbeswagen en zijn team. Dat is heel duidelijk. En we komen er grifletter achter wat er precies onderhaan West had of is. En hier zullen we intussen de kop van deze dag. En dat is het dorpje Estermar. Dat we krijgen even hoe hier van die druk. Zie een paar wisselingen in het team. Nou, we hebben er al even over gaan. Tammo Oosterhof die zit er goed net op. Nee, dus ze hoe wichtig is dat je Wols aan... Ja, zij ben wel heel goed met elkaar al op elkaar inspelen. Ja. Het is ik wel een gok altijd. Ja. Zij kennen natuurlijk, zij had zelfs altijd heel lang op Grauwste Scootjes zielt, Geel en zijn broer. Dus zij kennen Tammo ook goed. Want je moet elkaar wel, als je voor het eerst samen in los erachterop zetten en dan wel dan net. Ja, dan moet dat ik maar... Ja, dan moet je die communicatie maar goed met elkaar hebben. Je moet je maar snappen van elkaar. Maar zij kennen elkaar al heel lang. En als hij erbij schoot, dan is het... Ja, zullen ze goed. Maar ze zullen zij goed. Ja. Dus, en gaan op dit stuit heel onbedriegen om het tonnen heen, hè? En dat liep ik wat rustiger hier. Ja. Het is, de lof die breekt ik wat iepen. Ja, het liep het echt minder hutte waaien. En hij pakt een heel god in één keer. Absoluut. Ze vleerden er terug. Okay. Estermar dus alweer in het vaderwiesrek. En dan de Eelkje 2. Ja, het Evichendo heeft hem wat weer bij de oren boeien. Nou, die heb ik toch al tast al mijn Ulbe heb ik dat even. Maar hij weer net zo heel mooi uit de start boy. Nee, zeker net. En zie het net bij de eerste nu te start. Bij de eerste nu te start. En die leidt nou op een prachtig tweede plakje. Jeroen de Vos. Zelfs uit Amsterdam. Maar vaart je mooi een Frieske bemanning. En Sikke Heerskop die gaat mooi als treden om de bovenste ton. En dan zeggen we best wel verrassend, maar zo'n gatebaan, op het Delbaan, ik moet weer even omschakelen, van Max Nooiommer op Friesland.
Op een deilbaan, in de regels bleef het dan altijd heel dicht bij elkaar zitten. Maar we zien toch dat er echt grote gaten niet vallen. Ja, het viel dus aardig uit elkaar slaan. En je vorige week, Beint Kramer, had het meestentijds on het Helmout zit bij zeker heerschap. Aha. Ja, want hij is al 30 jaar in de vloot. Nou ja, dan weet je dat hij al wat ouder is. En dan zullen de omstandigheden voor hem dreig wezen om de hele tijd te sturen. Oké, maar Beint Kramer is ik net meer een van de jongsten, toch? Nee, maar er is nog wel een paar jaar jonger dan ik. Ja. Walter de Vries, ik moet reden vragen. Waar hij die had, dat wie al in het eerste rak, weten we net. Nee, dat weten we We net. hebben ik net bij een oren reden vragen, jongen. Dus, maar die doet ik best mooi. Joet, het is, had ik hele wisselende jaren gehad. Hij is krek promoveerd, hè. Laten we dat ik net vergeten. Nee. Dat, Maar hoe dreig hij het eigenlijk als promovendus? Of kan nou, dat... het is voor hem zal het wat makkelijker wezen. Want met net Ja, hij vergeten weet dat het. hij Ja. kampioen West is Ja. hier in de IFK's. Ja. Dus hij weet wat het is. Maar het jaren had het net goed vol. Met een soort malheur gewoon. En, maar nu is ze... Ja, dit er is werd helemaal bij. de Emanuel, die daarna om de tonnen komt Marijn Olsthoorn. Als zegde. Ja. Oh, dat scootje En van dan, Jenne Woord. en dan krijgen we hier toch wel weer wat een strijd, denk Ja, ik. hier zit alles weer bij elkaar. Het is toch de uit en thuis die er... Ze binden we een beetje bij. Die ben een beetje bij. Een hele noordelijke, moeilijke boeironding. Maar die scoren wel een aardig rondje verder niet voor. Ze zitten er wel heel Ja, knap. maar ze hebben Ik gong ben weer. geen zieler, hè, dus Nee. ik denk al heel gauw dat ze die tonnen... Ja, nou, ze kennen me niet bezielen, maar als je me gong horen. Dus het, Ja, het is nog wichtiger om wat aan te sturen. Ja, oké. De laatste meters en de gang te hellen. En dan moet die gong in één keer de kop in de wind jou en dan op snelheid om het ton. En schummer, ze verliezen ik haast geen snelheid. Nee. Maar ik Ik de kom er Lonneke, Pijlstok, dat ik een soort. die... De Lonneke doet het hartstikke best. Ja. Starum. Dat hebben we hier jongen een oorprotest. Dat is bij de go. En dat is van de Grietje Obers uit Koudem, Arjen de Jong. Ik in Een promovendus. promovende. Want dan heb je 6 nieuwe scootjes, of nieuwe, maar 6 gepromoveerde scootjes in deze klasse. Wil ze toch, oh, Tony Brundel, die komt wel heel moeilijk uit. Oei, ja. Die had nou geen gong. En Die maakt komt- dan en dan op een gegeven moment begin je deinen. Te griemen. En dan keer te griemen en dan die komt op het ton. Ja, En die, en die komt er hartstikke net bij bij. nee, die laat parkeert. Oh, Kijk. wat viel je dan viel je net fijn, denk ik, als skipper. Nee, en, Ja, helemaal vast. Maar alles afwachten. ja, die maakt vrij. Je ken ik niks. Want je had geen gong, je had geen stuur. En als je nou in één keer begint te zielen, dan moet je nog oppassen dat je net op een oor knallen. Maar hij weet dat hij weer even op nij draaien moet. En dan is het achterom sluiten. En hij houdt hem gewoon maar even wat rustig. Om iedereen voorbij te laten. En Ja. nou is het ja, ze Ja, maar er komt nog weer in hoor. ja, ze zielen gewoon achteruit. Nou is de fok even bak houden om die kop om te krijgen. Wilst vrouwtje Oorzinga, my height, Ja, ik heel achterin zit. achterin zit. Nou, dan zien we nog 2 oren debutanten. De Ale, helemaal achterin de H en de woeste oren. Tony Brundel had we gong, had we stuur. En die kan nou draaien om op de ton te ronden. En dan zullen we dat Ja, het dan zien veel we daar heel hele loefpartijen daar. Ja, die Ja. krijgt uit beeld waar links daar. Je Walter de Vries, je heel eind omheen. Die Ja. brengt helemaal de KL voor het ja. En is dat verstandig? Dan heb je in en achter je, maar Ja. er komen Maar nog ben een je dan heel vooral soort bij oren elkaar, ja, ondergaan? ik denk net dat dat een hele goede set is. En ik het zwarte wief is helemaal aanzakken. Ja. Zie het er maar nooit het rondje draaien er wel een beetje bij, maar had nou ook weer een heel soort door een heen commissioen. Uit en thuis doet goede zaken. Die had nou ik vrije wien.
Die keepertje. En helemaal achterom is het nevens mij door de streep. Ja. En- Maar Gerrit Huisman, Die hier. die de boel in het is. de teasen hier. Maar dat zou maar gebeuren. Ja, Of zie, gebeurt het gewoon? Dat is van vaak wat ik al zei, de moeite met de fokkenloert erin. En dan die fok, als die knapt of die loert of die shit voort en dan en je wil het gijpen en dan draait alles om de voorstag heen. Ja, nee, het is geen goede boothandeling natuurlijk. Het maakt net hoe. Wils, je sjurren het en ze bleven maar. En dan best hem dan net van, dus hij van die hele loeverij heeft helemaal geen profijt van. Walter de Vries en Marijn Alsthoorn. Dus sterker nog, er komen heel soort scootjes volle sorry. dichterbij. Shirt en je als nog een roer heen. En wat zit je ermee op? Ja, in dit soort Varenwiense rakken is dat. En je kent toch je eigen boei kiezen. Hè? Als je nou machine 2 bij een boei komen. Nee, dat. Nee. Maar wat een god had de eerste 12. De eerste treien. Lekker dat zeggen ze. Dat, En waar zit dat hem dan in? ja, Dat je die oren hebben ook heel erg hinderen iedere keer bij de ton. Ja, Ja, en als dat dan weer ziet mooi de op elkaar. hele club krijgt om die tonnen komst, omdat iemand een opschitter maakt, met de oren ik de loft in. En die oren had nergens les van. Misschien nou ik dat er geen variatie meer in de slagen zit. Ze hebben al hier de Dezelfde. slag van naar bakboord daar eerst. waarom zoen je het dan net beziekje? Ja, als je, zoals de eerste treien, en je witte van nou, dit is de slag. En als je deze eerste dag al treden wist, dan vies dat helemaal prima. net slim. Ja, maar ik bedoel, dat snap ik. Ja. Maar daar achterin zoen je deze kinderen van nou, beziekje wat. Ja, nou dat zal gebeuren, want je wordt soms wel dwongen, omdat er gewoon in je nestje zit die boei pakt. Dan, want dat is nog even, wat zie hoe de uit een thuis eruit komt. Ja, nou had de KL merkteken romte zoals dat heet. Ze zijn boord aan boord. Ze je nog een keer gijpen. Merkteken rond. Ja, het merkteken romte. Dat is een heel mooi woord. Ja, we kennen het net goed, maar net als mij is het dik boord aan boord. En dan mat Walter de Vries met hun romte aan om deze tonnen te draaien. Ja, ze hebben het moeilijk in de wachtje. Daar weet ik wel. Die Walter die mooi had er weer romte daar bij de rechterboei. Zij zullen nog een keer gijpen. En dan komt het heel vier uit. En dit is de referee? Dit is de referee. Jos Die houdt ze in de Spijkman. gaten. Die houdt ze in de gaten. Nee, de KL kiest ik voor die boei, lijkt het. Dat is wel bijzonder. Dus het bleef mijn koersiekje. Ja. Wat kan er nou achter zitten? Ja, dan hingen ze nog een keer gijpen, maar waarschijnlijk. Misschien ziet er ik nog. Nee, er zitten geen oren bij. En, ja, zo kom ik leeg uit, hè. Dus bij die tonnen. Ze hadden shirts erbij, de tonnen, mats, het spullen gewoon hebben. De hazen al lang net. Dan kunnen we even zien hoe snel de KL dat ook. En ja, die kent dat sneller, dus Ja. die komt al heger uit. Die kan er gelijk op boppen stekken. Gaan wij het oerzicht even breed door de maar uit. En hier de achterhoede. Wils daar de eerste trein al weer omkomen. Het Zwarte Wief, zo'n mooie start. Verseer hem even op een bakboord-stuurboord situatie bij de Dwarpjestermarkt. En moest een rondje draaien. En laat nou helemaal in de middenmoot. Wils we intussen te jaren kregen hebben wat er bij Ulbes Vaga onboord gebeurd is. Een van de bemanningsleden
liep het een hetaanval hand te hebben. Dus ja, die situatie weer dus wel behoorlijk ernstig. Hoe het verder maar deze man of vrouw, dat weet ik eigenlijk net zeker, is, dat weten we net. Maar dit is wat wij uit de organisatie van de IFKS die jaren kregen hebben. Dus daar kun je maar zien, alles is relatief. Het zijn altijd hele goede draaiboeken. Ik wat dat ook jet. Ambulance, post, verst coördineert, waar die zit, waar oppikt. En dan zie ik hoe wichtig dat is, want het is, deze wedstrijd is even in één keer verzetten. En dan moet ik al die dingen, daar kun je dan heel snel een foutje in maken. Maar dat moet even al hier op het laatste stuit, moet dat nog even betocht worden dat dat er is. En dat is al hier heel goed gecommuniceerd, vanmorgen om 8 uur al op de laver. Ja, want dit is nogal een organisatie, sowieso al. Hè? Daar hebben we het nog net eens echt over gehad, maar die hele vlootje hierheen krijgen, dat weer nog wel een ding, denk ik. De 64 skippen. Ja. Tussen de 12 en 16 bemanningsleden. Maar daar zit ik altijd nog een hele grote groep vrouwen of malen of vrienden, wat ik maar alles get mooi. Ja, stalkers. En die ben er ik al hierbij. Dan nog vroeger hier in liet volgbootje of iets groter. Maar nou is enorme grote volgboten en meerdere zelfs. Nou, en dat hele circus, zoals we het wel niet meer kennen, maar dan in één keer verplaatst worden. En dan ben er ik nog wel, lichtsplatten. Wie nou bij de Kuilaard, die had gewoon zijn seizoen. Ja. Dus die had daar net op rekenen. Dus alles mat ik wat voor anker. Maar ja, dat is al hier goed geregeld. En Cecile. En Cecile, ik gewoon terug. Wielst weer... Dwarpje Estermarsjochen neem ik hoor. Ja, en we zeggen daar ik de Eeltje. De Eeltje die komt ik heel dichtbij. Ja. Die had toch wel wat een oren slag maken. Krijgt de tuur net helemaal om liggen het wel. Nee, die krijgen de gruts. De finish light erin. Nou, wij krijgen de jaren dat de finish erin light. En, dat hier wij nog net doen. Nee, want ben ik benijd. Dan hebben ze hem er jeder in dient, denk ik. Dan had ze een vanwege misschien de omstandigheden, dat weet ik niet zeker. Best eens kennen, maar dat liep het mij nog wel een optie dat het daarom is. Normaal zielen we er altijd wel wat langer. Maar ja, de omstandigheden ben ik zwier. En er is een reglementaire, of tenminste een meer dan een uur zielt. Straks, dus dan maai ze gewoon finish. Dus de wedstrijd hield gewoon. Die hield gewoon. Nou, wat de reden is dat er al jeder finished wordt. Want in wezen hier ze nog wel een dik jaloere trossie. Ja, zeker. Maar nou ja, het liet het mij haast dat het daar maar te klein heeft. Maar dat is net feitelijk, dat is mijn interpretatie. Dus... dat hoeft net zo te wezen. Maar de wienomstandigheden binnen liet het mij alleen nog maar wat minder heftig worden. Wielst Jester maar de Eeltje 2 in de slag is. Maar ik had nog geen fine slagen jongen. Ik zeg wel de F-vlagen. En dat is? Ja, dat is meer een communicatievlagen. Van communicate with me is het in het Engels voor die vlagen. Ja, maar daar zit ik bij I am disabled. Ja, dat is het Engelse term. Maar die had ik nog net in mijn listje staan van de IFKS, die vlagen. Maar de blauwe vlagen, die is wel duidelijk. Ja, dat is de finishvlagen. Dus... het is duidelijk. De finish leidt erin. Bij de bopperste tonnen. En het dat is betekent dat het dorp Jestermar van Gele Tadema er prachtig voorloopt. Ja. Er is een kampioenskoers van 2018 voortzet. Ja, in nog beter zelfs. Ja. Of beter? Ja. Een heel goed team. En dat zie ik dan met deze omstandigheden. Die kent zij goed om. Skip goed in de trim.
Een GoPro achterop. Tja, die communicatie die is zien ik. Dat is dat cameraatje op het helm houdt. De kerst zei ik alle zichzelf mooi filmen. Dat zal dan net voor de vakantiefoto's wezen. Maar gewoon om te zien wat dierden we welke slag. Nee. Maar protestsituaties. Hoe kwam een oor op je af? Wat gebeurde er met het helmhout? Dat kunnen ze al je registreren daarmee. En dat moet broekt worden. Dat is voor de analyse. Ja. En het bewijs. En bewijs. En bewijs. Voor situaties. Ja. En zij gaan nou op richting finish. Ja. Het zal ze zelf. Ik wil wat hoe kaam wezen, denk ik. Dat er zo gauw finished wordt. Ja, voor de eerste is het altijd fijn. Want Ja, hij shirt echt dat de eeltje, gewoon eeltje 2 op een hiel zit. Ja. Maar deze smaakt het goed bij Gele Tadema. Ja. Hier is de ontspanning al op het gezicht. En daar is het gejuich van Gele Tadema en zijn bemanning. Zij komen als eerste oer de finish bij de eerste wedstrijd van de IFKS in 2009. En ze worden volgen door de Eelkje 2. Die het haast het schot krijgen nou denk ik. Daar wachten we even op. En daar weer die al. Het schot voor de Eelkje 2. Jeroen de Vos. Zij worden tweede in deze wedstrijd. Op de Vluizen, die het eigenlijk in Staren wezen hadden hier. Maar die het nou op het binnenwetter, zaten we dat nemen, houden waar. De omstandigheden wien best wel dreig. Ik heb wel het idee dat de wien wat minder worden is. De wedstrijd wie kwad, wielst we nou zeker heerskop op de finish aankomen joggen. Die het haast oer de lijn gaat. Nog één keer door de wien. En daar weer al. Zeker heerskop, hij wordt te redden. En dat is toch ik weer knap voor zijn harde... Oh, de knaar. Ja. Nee, fantastisch. Heel mooi zield. De komende weken binnen Versissing en ik aardig stevig qua wien. Ja. Ja, dit zijn dan scootjes die daar wel goed mee omgaan kennen. En daarachter is het gevucht. Want we sjuggen, waar is Walter de Vries, die had zich toch enorm loswrakselen van de KL. Want de KL is helemaal in de problemen kwam. Ja, En die is werkelijk, want het die is, is helemaal naar achter want de het is ziel. daar links toch echt Walter de Vries. Dat ken we altijd mooi zien. Die had het zielteken wat achter in het tuur staan. Die is heel eind bij Marijn Olshoorn zielt. Tja. Nou ja, dan had het toch ergens doel, Han. Ja. Voor hem wel. Voor hem wel, ja. Die strijd, dat duel. Ja. Hoe komt het hier? De Utentuus, die gaat heger als de Lonneke. En die gaat al oer Troddewien. Die zal ik net de volle meters maatje willen, want die oren kennen misschien ik berinnen. Ja, want... Ja, die ben al heel betiet Troddewien gong. Ik denk dat dat wat de onbetiete kant is. Is dat te betiet? Dus die matten nog een keer. Dit wordt nog wel even een mooie finish. De KL, ken die hem berinnen? Het is voor eerst wel, maar hij krijgt straks heel soort les van de wien van de orenscootjes. Dat zal heel dreig worden. Nee, die zakken toch wat voort. En dan komen de Lonneke en de Utentuus, die komen boord om boord op die finish. Oh, dat is scheef. En het lijkt dat de Utentuus vrije wien had op de Lonneke. De Lonneke die zelf wat vallen litten juist op de Utentuus. Dat maait net te volle, maar dat je krijgt de wien Utentuur wijn nemen. De KL krijgt hem nou weer mooi, hè? Ja. Ja, dat is nog spannend. Maar die is nog wel een eindje ja, achter. maar als er een bezielen kent en hij kan hem opstekken. Maar daar hebben we het opstekkerke van de Utentuus. Die komt nou boven de Marijn Olshoorn waai. Dus die zal hier voor die oren ja, dat ligt me al. Ja. Nou is het mooi te zien. Ja, maar je weet er net hoe de lijn erin leidt. Maar hij bezielt de bol. Dat vind ik al knap. Het is nou toch echt wel... Ja, daar is het schot voor
De Utentuus. Florian Zwart. En dan liep het mij dan de Lonneke. Maar dat is schot op schot mooi. Marijn Olstoorn. Die twee was maar even. En daarachter hebben we Makkem. Klaas Cuperus. De hele wedstrijd net echt sjoen. Wat in de middenmoot. En dan is er nog iemand die moeite had om de tonnen te ronden. Dat is de Go, liep het. En de Go. De Grietje Obers van Arjen de Jong. Die maakt mooi een opstekker om de ton. Nou, dat slag het. Nou ja, we sjuggen hem nou even net de tonnen. Nee. Dus even... Maar hij loopt al haast heel stil. En dan komt daar achter de jonge Jasper bij. Die krijgt het schot. Maar ik denk dat de Go er ja doorheen weer. En die mat is natuurlijk nou nog in de wedstrijd. Die maai nou nog net die tonnenruitje. Oh, ja, want je moet er helemaal doorheen. Wezen. Ja, maar dat komt goed. Nou, dat komt goed, ja. Het is of de Go of de jonge Jasper. De Grietje Obers. Je hebt steeds altijd Go, maar... Ja. Ik zeg ik net JJ. Maar dat is jonge Jasper en de Grietje Obers. We zeggen gewoon Grietje Obers. Grietje Obers. Ja, en de jonge Jasper. En dan daarachter de woeste oren van de Orenheerskop. De Wietse. De Wiets. En dan heel dal achter ons. Wat. Er zit nog Peer achter. Maar En het Zwarte Wief. het Zwarte Wief. Ja. Ik een foutje, maar ja, wie dan de stemming der zat daalt om boord dat dan niks meer slagt. Want zij ben gewoon er helemaal uitzakken. Van het eerste naar het laatste. Ja, nou, we hebben nog de Uterstreet hebben we er nog Gerrit achter. Huisman Maar nog. ja, daar moet toch wel wat gebeurd wezen. Er is iets mentaals knakt, lijkt het wel. Ja. En de Alen hebben we nog twee debutanten. Die dan toch nog in je pakt, lijkt het. Maar dit is moeilijk te zien. Ja, dat is toch wel dreig om dat goed in te schatten. Ja, dat is het. Het is heel vier voort. Het is wel de Uterstreet die op bakboord loopt. Dus als er op onkomt, dan kan die rustig trossielen. Ja. Ja, dan moet je ik maar net de volle risico's nemen. Zoek Nee. ze, want als je nou 14e worden of 15e, dat maakt het dan ik net zo. Wat wil ze nog even een dikke poester in tuig van Uterstreet komt. En daarachter hebben we Tony Brunnelik nog. Die waren helemaal onder het zicht ontlutsen. Nou, ik ben volslijn door de koer hier, maar mijn voorspelling. Ja, nee, ik zit helemaal goed. En de Giet de Uterstreet. Ja, klopt het. Ik zie hier even op het shirt staan. EA een winnaar. Nou ja, Ekjoert. Want Ekjoert is het dwarpjester. Maar als eerste hoe de finish kwam. De kampioen van Vlienier zelfs. Gille Tadema, skipper Lokweenske. Wat wie in deze wedstrijd de beslissing? Wie dat die situatie met Jaap Hofstee? Nee. De beslissing wie de meesten die we aan boord hebben. We runnen net super goed, hoor. Maar we gaan werken. Ze gaan werken, dat is echt net normaal. Want we hebben net super in de trim. Maar ze zijn niet totaal los, maar treien briegen. Dat is hem. Ja, maar toch wil ik het even hoe dat slagje met Jaap Hofstee en het Zwarte Wief had. Want wat badde daar? Je leidt niet tweede positie. En doe? Bakboord, stuurboord. Wij leiden bakboord, hij stuurboord. Waarom achterdel. Dus daar hebben we les van nodig in protest. En vervolgens tikt Jaap op de tonnen. Dan kunnen we de spreader tonnen met zijn geek. En daarom heeft er een rondje draait. Neem ik aan. Ja. Voor hun moet ze alleen er heel mooi bij. Maar ja, dat kon net. Zeker met deze wien, dan mag je gewoon, dat mag net weg. Dat is vierste link. Ja, we moesten alles bijna los zijn. Ik van mij wien een bordje erbij met de camera. Dus ja, dat is. En we moesten alles los. Ja, dat zijn keuzes die je maakt. Maar het had goed uitpakt voor zelfs. Hij had de keuze maken. Hij had net. Voor hun is het net goed uitpakt, hè? Nee, maar voor Jim wel. Nou ja, wij hebben er gewoon les van als je in de tunnel inlijn. Ja. Als we even naar je stad joggen.
Ik zeg je op een gegeven moment lezen heel achter het veld. Ik denk, gaat dit wel goed? Is dit wel je bedoeling? Maar dat weet net lijkt het meer. Ja, dat is wel de bedoeling, maar die laatste draai heen verwachten dat we het iets sneller doen zo'n. Maar we willen in ieder geval vrij wezen. Maar wel iets te laat. Oh, we nog een hele minuut eerder binnen geweest. Eigenlijk maakt het misschien wel heel knap dat je hem alsnog won had. Je zegt, weet je, bij de startlijn. En we zijn vrij en we zijn heeg. We zijn in de beste slag. Dus ja, dat... Gewoon heel goed zield. We rammen net super, maar die bemanning, jongen... Als ze net doen, ik had het boekje van Maatje Paumel lezen, dan hebben we juist er gewoon. Als het helemaal kapot is, is het 40%. Als hij, je wordt ook die 40% west. Ze hebben steken west en dan een keer steken west. Dat is geweldig. Ik wilde vreugde net begerren. We hebben begrepen dat er bij Ulbeswaga hier aan boord een hetonval gehad had. Dat had er misschien ook maar te krijgen dat we wat betierde finish daar. Hast er iets van mij gekregen? Helemaal niks, maar dat is wel bliksem. Dat zijn belangrijke dingen in het leven en dan maakt het er niks uit. Maar hoe is het met die man of vrouw? Ja, weten wij ook net, alleen nog dat dat het geval is. Laten we hopen dat het afvalt, maar daar had je hem dus niks van mij gekregen. Nee. Nou, alle sterkte voor Ulb en zijn bemanning. Ja, en inderdaad, wat zei je, een minder wichtige ding als ziel. Ja, absoluut. Daar weten wij ook alles van. Ja. Dank u wel. Gele Tadema, de winnaar van Joert met het Dwarp Jestermaar. En dank u wel ik Andor Faber voor het peteer met Gele Tadema. We sluiten deze stream dadelijk zo met de uitslag. Eerste was het Dwarp Jestermaar met Gele Tadema. Tweede de Ilkje 2 met Jeroen de Vries. Derde Sikke Heerskrop. Vierde Walter de Vries. En vijfde Florian Zwart. Vanzelfs is alles na te lezen op de site van de IFKS, maar ik op die van Omroep Friesland. En hebben wij aanstek het Scootjesjournaal, maar daarin de beelden van deze wedstrijd. En vanzelfs ik het nijs oer hoe het eventueel is met het bemanningslid bij Ulbeswaga onboord. Dat zijn de zaken dat het werkelijk om gaat. En deze wedstrijd op de Vluizen bij Ellehuizen sluiten we bij deze aan. Dank u wel voor het chen en het hartje.